Ja. De award is voor, en ik pak hem even uit We de gaan doos. hem even pakken. De award komt nu uit de doos. Het is mooi, Speciaal laten maken. Hij is voor Huub Stapel. Huub Stapel. Oh, nou, wat lief. ja, we zijn niet meer... Iemand die een mooie carrière heeft gehad en nog steeds heeft. Iemand die een ambassadeur is voor de Limburgse film. Die een inspiratiebron is voor jong talent. En nog steeds een steentje bijdraagt aan de provincie. En dit is de award. Een uitsnede van de provincie Limburg in spiegelend glas. En als Huub hem bekijkt, ziet hij zichzelf weerspiegeld in zijn geboorteprovincie. Heel symbolisch. Ja, in zekere zin wel. Ik ben nooit vergeten waar ik vandaan kom. En dat vind ik ook heel belangrijk. Dat je gegrond bent. Dat je met je poten in de klei staat waar je vandaan komt. En dat is iets wat hem tekent en wat ik ook heel waardevol vind. En ik vind ook dat je daarvan bewust moet blijven en moet zijn. En daarvoor uiteindelijk krijg je deze onderscheiding, denk ik. En terecht. Het is dan ook niet vreemd dat Huub, gevraagd naar zijn favoriete productie waarin hij zelf speelde, kiest voor een film waarin hij in zijn eigen Tegelse dialect acteert. Ik beschouw de Partizanen, een serie die ik heb gedaan. 1994 zeg ik uit mijn blote hoofd. Met de grote Teu Boermans uit Venlo. Beschouw ik nog steeds als een hoogtepunt uit mijn carrière. Als Emus in Limburg deze award verdient, dan bestikt het wel. Voor mij persoonlijk is het dus al mijn ganse leven belangrijk. Als voorbeeld, maar ook als maker. Huub Stapel had laatst het Louvre in Parijs helemaal voor zichzelf voor opnames van een historische serie over de gebroeders De Wit. Hij vindt zichzelf bevoorrecht als acteur. Ja, ik heb geloof ik wel 7 levens in één. Ik heb allemaal dingen gedaan waarvan ik nooit heb gedroomd. Ik heb in alle auto's gereden waarvan ik nooit heb gedroomd. Ik heb 1,5 uur F-16 gevlogen. Met een piloot weliswaar, in een oefenvliegtuig. Maar dat was heel bijzonder. Ik heb schietles gehad, ik heb invallen gedaan. Mensen van de straat getrokken in Amsterdam. Ja. En er gaat nog een hoop komen. En er gaat nog een hele hoop komen, want ik zit nog behoorlijk vol, ja. Gefeliciteerd met je prijs. Dankjewel. Ik ga me een mooi plekje geven thuis. Limburg.